We beginnen onze tocht in de sierras van Zuidoost-Spanje. Dit zijn badlands, letterlijk slechte gronden. Het schoolvoorbeeld van verwoestijning. De mergelbodem is te zout om stabiliserende planten een kans te geven. Die mergel is vermengd met een soort klei die als het regent opzwelt en geen water doorlaat. Als je erop stapt, krijg je binnen de kortste keren verhoogde hakken. Als het hevig regent, heeft het water vrij spel. Het stuwt de papperige laag naar beneden en zo ontstaan ravijnen. Eerst kleintjes die verder worden uitgevreten tot diepe kloven. In andere landen is dit een beschermd natuurlandschap. In Spanje nog niet. Met bulldozers leggen de boeren hier terrassen aan om nog wat te telen. Terrassen die een kort leven zijn beschoren. Ze worden langs alle kanten ondermijnd door de wegspoelende mergel. Overal in de sierras zie je verlaten boerderijen. De vroegere bewoners hebben geen nazaten die in deze onbarmhartige omstandigheden willen proberen te overleven. Eeuwenlang hebben hier mensen van de opbrengsten van de grond kunnen leven. Met kleinschalige landbouwpraktijken die oases schiepen waarin bomen, vruchten en groenten in harmonie gedijden. In het hele Middellandse zeegebied zorgde dit voor een goede grondbedekking, een minimale impact op de bodem en een kleiner verbruik van het hier o zo kostbaar water. Hier en daar in de valleien vind je nog voorbeelden van zulke exploitaties. Maar de mens is kortzichtig en hebberig. En dus plant hij gesubsidieerde amandelbomen op steile hellingen. Als het ooit nog eens voldoende regent en Californië geen amandelen op de Spaanse markt dumpt, is dit voor een tijdje winstgevend. Ook dit is geen duurzame landbouw. Grootschalig, gemechaniseerd, is een kort leven beschoren. Onder de schroeiende zon moeten ze hier voortdurend irrigeren. Met water dat alsmaar over grotere afstanden moet worden aangevoerd. En waarover dagelijks gebakkeleid wordt. Het water op de akkers laat een zoutlaag achter. Waarop het steeds moeilijker wordt iets te telen. Luzerne, een dierenvoer, is het laatste gewas dat op die verzilte bodem wil groeien. Dan komen ze braak te liggen. De planten die ze koloniseren hebben een vieze, zoute smaak. Goede teelaarde is voor altijd verloren. Het kan nu door de typische korte, hevige regenbuien worden weggespoeld. Met alle vuiligheid die erop is gedumpt. De vallei Campo de Dalias ten westen van Almeria. Waar je niet weet waar de Middellandse Zee eindigt en de zee van plastieke Ceres begint. Hier groeien de goedkope tomaten die in de winter onze markten overspoelen, tot grote ergernis van onze eigen kwekers. De Spaanse regering probeert al jaren deze wildgroei te stuiten, tevergeefs. Nu worden de hellingen afgeschraapt om nog meer Ceres te bouwen. Het is een bodemagressie op grote schaal. Ook ten oosten van Almeria ontstaat stilaan een zee van plastieke serres. Bij aanleg wordt de bodem grondig verstoord, want de serre moet op een vlak stuk grond staan. Door overdadig gebruik van nutriënten en pesticiden zijn ze na 10 jaar onbruikbaar. Er kunnen zelfs geen wilde bodembedekkers meer groeien. Opnieuw goede grond die voor altijd verloren is en die door de regens wordt weggespoeld. Als er op braakliggende gronden dan nog wat grasprietjes groeien, krijgen die geen kans om de hellingen te stabiliseren, om te verhinderen dat bij een volgende regenbui de restjes goede grond worden weggespoeld. Want er zijn grote kudde schapen die de onzekere inkomsten van de boeren moeten aanvullen. Zij maken van elke oase gegarandeerd een woestijn. Het resultaat van al dat geknoei is dit. Dit stuwmeer had een capaciteit van 25 miljoen kubieke meter water. Het is nu opgevuld met 23 miljoen kubieke meter grond. Goede teelaarde die door erosie is weggespoeld. Het zou een titanenwerk zijn om die 23 miljoen kubieke meter grond te verwijderen. De oorzaak van de opvulling zie je langs de rand van het stuwmeer.
landbouwexploitaties op marginale gronden waar de erosie al jaren vrij spel heeft. Hier ligt een voor altijd verloren rijkdom. Wat verder naar het westen, een ander stuwmeer dat is volgeslipt. Ze bouwen een nieuwe damstroom opwaarts. Als er geen verandering komt in de landbouwpraktijken, groeit ook daar, zoals bij de Oude Dam, een reusachtige muur van erosiemateriaal. De Vallei van de Stilte zou je dit kunnen noemen. De Mooren deden hier al aan landbouw. Nu is de vallei verlaten, opgebruikt. Ook op die braakliggende landbouwgronden trekt erosie diepe sporen. De vroegere kanalisatie die het water gelijkmatig over de vallei verdeelde, is niet meer onderhouden. En dan krijg je dit. Het geconcentreerde water zoekt en vindt een zwakke plek in de bodem en spoelt alles weg. Ook hier is er een stuk braakliggende landbouwgrond. Opvallend zijn de ravijnen. Van boven op de helling lijken ze niet veel zaaks. Als we professor Poeze volgen, is het duidelijk dat de ravijnen diep en breed zijn. Bij elke regenbui kunnen ze verder inkalven. Zo gaat 10 keer meer grond verloren dan wat ze op afgebakende percelen meten. Hoe meer stenen er op en in de bodem zitten, hoe kleiner de kans is op ravijnvorming. Als we de helling afdalen, wordt de verstening minder uitgesproken. Op het vlakke gedeelte zijn er nog weinig stenen te bespeuren. Het is blijkbaar daar dat het water het gretigst ravijnen doet ontstaan. Je kan het de boeren niet kwalijk nemen. Ze gaan zoveel mogelijk stenen uit hun akkers verwijderen. Want stenen betekenen een grotere slijtage van hun machines. Overal zie je ophopingen. Maar zo wordt de bodem veel gevoeliger. Hij houdt minder vocht vast, er is minder infiltratie en de verdamping is veel intenser. De goede teelaarde kan dan makkelijk wegspoelen.